Sommige mensen die kennen haar vooral als de vrouw van de keunschilder Jan Mankes. Maar Anna Senneke wie vooral de eerste vrouwelijke predikante van Nederland. Geef me de kracht om deze onderneming tot een goed einde te brengen. En vergeef me dat ik uw aanwezigheid zie in een ijzeren wiel met vleugels. U kent me beter dan ikzelf. En weet dat ik u altijd zoek, overal. De Ljouwte krant van 8 november 1911. Mejuffrouw Zernike te horen preken geeft de indruk dat de vrouw even goed geschikt is voor het predikambt als de man. Al vele mejuffrouw Zernike zullen volgen, de tijd zal het leren. Dit is althans zeker, dat met mejuffrouw Zernike een vrouw het predikambt heeft aanvaard die een waardige voorgangster en baanbreekster kan worden genoemd. Amen. Haar optreden is aantrekkelijk, het is eenvoudig en waar. Een vrome toon klinkt door in haar keurig gesproken woord. Zij beschikt over een helder stemgeluid en haar voordracht is kalm en waardig. Op de Universiteit van Grace doe ik op dit moment promotieonderzoek. En dat doe ik naar Anna Senneke. Dus ik schroef een biografie over haar leven. Dit verslag uit het LC is natuurlijk een heel positief verslag. En daar wordt ze eigenlijk ze werd bejubeld. Maar er ben ik wel orenverhalen. En dan ben ik zeker al die discussies die hier al voorgingen, zeg maar, in de jaren daarvoor, die binnen soms ook heel negatief. Hè. Dat gaat dan inderdaad hoe en soms ook op de persoon spelen, op Senneke spelen dan van, ja, ken ze dat wel en jong is ze. En het is een vrouw, dus ik ken ze dat geestelijke is ze, ben vooral die was überhaupt wel stabiel genoeg om dit on te kennen. We zijn al 100 jaar, ondertussen 100 jaar verder en we zien natuurlijk dat in heel veel kerken vooral je op de kansel staan. En ik volg vooral op de kansel staan. Dus ik ben de protestantse kerk Nederlands en ik vooral op de kansel. Maar er binnen nog steeds natuurlijk kerken werd dat net ken, werd het nog steeds net. En dan hing het echt nog steeds op dat Paulinisch gebod, hè? Gewoon op wat in de Bijbel zit, hoe dat vooral je eigenlijk zwaar maakt in de gemeente. Hè? Kun je zo weer helpen met het dekken? Ja? Ik had de hele landbouwschool dienen. Protte werkzaam was binnen de agrarische sector. Maar op een gegeven moment miste ik iets. Vooral het diepere contact met mensen. En na een gesprek met de predikant, de predikanten, toen zei ze van, ik zou daar wel voor staan. En toen dacht ik van, en nu neem ik die stap. Die stap om theologie te studeren. En dat bevalt inmiddels zo best dat ik denk dat ik naar het seminar ga gaan. Hetzelfde seminar wat Anna Senneke gestudeerd had. Wat natuurlijk 100 jaar geleden heel bijzonder was. Maar ze had de strijd leveren. Waardoor het voor mij heel makkelijk geworden is om no theologie te gaan studeren. Ik ben dus net echt doofstudent, jongens. Ik film hier thuis. Als ik de doorriep doe, dan ben ik thuis.
Toen de oude kosteres dus overleden is, ja, toen wie het eigenlijk... mijn broer die zei van, Anneke, wil een van die dochters dit net even doen? Toen zei ik, ja, die haal ik een baan. Komst erbij, maar ik wil het wel even doen. Nou, zo ben ik dus heen gebleven. En bij gebrek aan leden, ik in de kerker hier en dat mij bij de dorpsgezinderde. En sindsdien, ja, ik keer gewoon bij deze kerker. Nou, dit is hem. Dit is het boek, het natuurlijk boek van de Kniepen. Hier staan de jaren in die het Anne Senneke hier west had. 19,5, 19,15. Hier eigenlijk is de allereerste keer dat ze zelf schreef. Dit is haar handschrift. Zo. Ze schreef zelf? Ja, dat had me ook verbaasd. Hier, ja. Haar handtekening. Ja. Dat is de kerkriedsvergadering op 1 september 1911. Ja, toen wist ze er nog net dus. Toen wist ze er nog net, maar stiert er toen al wat van haar in dan? Ja, hier zit eigenlijk het hele verhaal in, hè. Ze zou gewoon net komen, want zij hier een brief van een collega kregen en daar is die in van hier in het dorp, nou, zo'n ze haast van God loswijzen, hè. Ze hier eigenlijk helemaal geen respect meer voor de dominee en de pastoree is in zijn kroeg, dus daar hing je heel wat last van. En er weer ontzettende ruzie over haar komst. Dan wordt er verslag van dat die twee mannen... Ja, de boeren Sibinga. Ja, in het snijskepak naar Amsterdam reizen binnen. Ja. Dat is ook dan voor me, hè? Dat ze hier uit de Kniepen wij met tramke en dan met de trein. En dan gaan ze daar ombellen op een sneutenboon. En gaan ze haar vragen waarom ze net komen voor. Ja. En dat ze toch nog een keer er heel goed aan denken voor. Dat ze daar een wereldreis voor horen. En eigenlijk is het gewoon een wereldreis voor haar. Ja, het is een hele grote reis. Volle grote dus wij je voorstellen. Ja. Ik bedoel, je gaat naar Amsterdam, je stapt in de auto, maar... Ja, ze had er een heel soort voor om haar hier te krijgen. Ja. Anne wie een hele serieuze student, want ze wist dat alle eigen op haar rug wien en dat ze dus geen stek volle litten mocht. Het kwam er echt wel op karakter aan, want bijvoorbeeld professor Kramer, die haar wel steunde en ik wel mocht, die zei dat er zelf nooit stichting bij een vrouwenziekje zoeken. De doopgezinnen stelden wel de kansel even van de vrouwje, maar dat betutte nog net dat iedereen direct vol uitzoeging achter stier. En dat viel de Anne natuurlijk wel. Soms is het alsof ik zoek raak in al die boeken. Het is heel interessant allemaal, maar vaak ook brengt het me verder van huis dan dichter bij mijn hart. Hierbinnen kan ik de poëzie en de muziek soms zo missen. Het is net of ik daarin dichter bij een ervaring van de eeuwige kom. Terug de opleiding zocht ik naar kunst en nou, hele mooie poëzie en teksten. En dat, maar het maakt mij alles mij in elkaar. Ik vind de kunst ook prachtig, maar als je nou zo steen midden in de sneeuw, dan denk je van ja, dit kun je toch net al je bevatten, hoe het al in elkaar steekt. Vader en moeder. Ze zijn allebei begaafd in lesgeven en in scheikunde. En Frits is een talent in de natuurkunde. Mijn zusje Beb, die wordt vast een heel goede schrijfster. En ik kies ook zelf wat ik worden wil.
Dit wil ik. Nou, dit is de oude bibliotheek, waar Anna Senneke natuurlijk heel veel studeren had. In deze tafel had ze na haar studeren ik haar naam gezet. Dat is dit ze. Ja, wat mij altijd opvalt is wel dat haar voornaam erop zit. Hè? Bij de oren had ze eigenlijk bij die Molly had ze al je voorletters, ja. Maar ze had heel duidelijk haar voornaam erin gezet. Een bibliotheek is het en meer, dus het kan ik wel zien. Dit zijn de vroegere bibliotheekkosten. Oh ja. En dan zou je overgaan naar de bijzondere. Op een gegeven moment in Jontje Jochen had ze echt bewust gekozen om hier haar dopen te litten. Dus ik in deze kerken die het bij de doopers in de singles zit, is maar. Ja, dus het is eigenlijk doopsgezind worden omdat dat de enigste stroming wie werd zij eigenlijk op een kansel kon. Ja, precies. Ja. Dus wie dat net wat opportunistisch om dat zat te doen? Of? Ja, dat is een vraag die me vaak gesteld wordt. Van, is dat een opportunistisch? Maar opportunistisch zo wijzen dat je helemaal geen principes, dat je al die principes varen liet. En dat is het net. Je had juist heel veel principes. Maar om daar iets van hoe het voor het licht te brengen, moet je wel een plak houden om het te vertellen natuurlijk. Dus ik zou leven zeggen van het is opportun. Hè? De mogelijkheid doet zich voor. Ja. En zij kiest ervoor om dat aan te pakken, maar bij de hand. Wat heb ik hier genoten van de lessen van Jacoba Mossel. Hier binnen bij de Vrije Gemeente voel ik direct weer hoe rijk en ruim de wereld van de religie kan zijn. De honger die ik hier heb opgedaan naar kennis over andere denkwijzen en culturen, naar het rijk van de kunst, wetenschap en de filosofie, die gaat denk ik nooit meer over. Dat hoop ik tenminste. Ik vind het zelf geweldig dat dit het plak is waar het al hier ontstaan is voor Anna Senneke. Ik ga je concerten zien en toen weer ik hier ineens om een hele oren reden. Toen zeg ik het gebouw en hier zit ik maar hele oren eigen. Paradiso is nou een poptempel, maar vroeger wie het gebouw van de Vrije Gemeente. Een hele vrijzinnige geloofsgemeenschap in Amsterdam. Ze stien eigenlijk voor dat Leeuwen volle vrijer worden moest. De verhalen kon je hoe Jezus of hoe Mozes, maar lekker goed hoe Boeddha of hoe Socrates of hoe Lessing. Toen ik hier voor de eerste keer weer van mijn onderzoek moest ik echt denken aan wat Anna Senneke ergens in haar autobiografie schreef. Zou het zo erg wijzen als de mensen naar het kerken komen van de muziek in plaats van de preek. En dat had ze nooit weten gekend, dat dit paradiso worden zou. Maar dat is wel prachtig. Ik ben zo opgelucht dat ik voor de kniepen heb gekozen. Mijn god, baard. En men zingen weer. Ik moet er niet aan denken. Zo kaal, zo zwijgzaam. Kijk, dit is toch allemaal veel vriendelijker. Eén keer in de pastorij, hier Anne nog zelfskip van haar zus Elisabeth, want die wie met haar meekwam en kon daar mooi wat werkje aan haar roman. En dan wie er ook nog de jonge huishoudster, Uiltje.
Maar toen Beb na een jaar weer voetgang en het naaien er misschien voor haar ook wel wat afwieën, was het toch wel heel eenzaam in de pastorij. Ze miste haar familie en haar vrienden in Amsterdam, het studentenleven. Ze hier haar werk en die wil haar best, maar ze sprutste de Frieske taal net. En ze kamer staarde gewoon achter dat de plattelandscultuur een barrière vormde tussen haar en haar gemeente. Ja, ze kwam uit Noord-Milieus, ze kwam uit de stad. En 1900 jaar de kniepen weer natuurlijk jarmoedig, voor veenarbeiders. Ja, of het weer echt arbeiders. En dat ze nog boer weer nog bij de veen werken. En ja, dan komt toch een stadse dame. Ze mochten haar het meest heel graag. Ze werden wel eens zijn van, nou, dominee preekt het goed en het duurt gelukkig net zo lang. Het allerergst vind ik dat het zo moeilijk is om dieper contact met de mensen te krijgen. Zelfs bij het ergste leed blijven ze zeggen: ach, dominee moet maar denken, na regen komt zonneschijn. Morgen is er weer een dag. Of, dominee moet er maar niet te veel over inzitten, hoor. Ik ben opgegroeid in Reetsjerk. Of zat ze dan hier steeds in zijn rust te vinden, de oren worden. En het is hier inderdaad wel wat oors. Meestal had het op de tong. En ben jij geneigd om alles te zezen. En ik denk ook dat je dan later in je werk als dominee, dat je daar dan ook mee te krijgen hebt. Dat meestal alles in je zezen. En daar moet je dan ook oor kennen. Ga maar in behind zitten. Kom maar in. Wat bekend vind je nog? De kwaliteit voor ik het daarvan helemaal iets net voor dat vind ik. Toen ze wennen, kwam ze eigenlijk wel in aanraking op een gegeven moment maar echt een jermoede. En ik heb me altijd nog verbaasd, want ik heb altijd toch in Amsterdam is die jermoed echt. Maar op een of andere manier is ze daar blijkbaar nooit mee geconfronteerd in Amsterdam zelf. En toen ze hier dan wennen, kwam het zogenaamde naïers erop op Naïsdijhen. De eerste meesten die in Friesland langs de dwarmgang op 1 januari van Fooi. Ze weer ondien terug wat ze daar zeggen. Een heel eerlijk gezin, hè? De mem zie ik. En toen ze beloofde die meesten om langs te komen in de compagnieën. Om die meesten de tekens te brengen. En ze bracht ze de tekens. En ze dacht er wat goeds te doen. Maar even later, over daar is die een hele ploeg mensen in de compagnie voor de door. En die zijn, er binnen wel slimmere mensen in de compagnie die tekensbroeken kennen dan dat gezin. En dan kwam ze er beetje bij beetje wel achter dat haar eerdere ideeën, ook gewoon dat elk individu geholpen wordt. En daar kwamen ze wat op bij waarom. Dat toch wel echt hele orenzaken aangepakt worden moesten. En dat ging dan beetje bij beetje kwamen ze erachter van drankbestrijding en een gemeenschapsgevoel kweken. Dat helpen zou. Ze werden echt een geheelonthouder. Hè. Ze dronk net, ze rookte net natuurlijk. Helemaal in de filosofie van dat ze een voorbeeld wijzen moesten. Ik van de meesten, van de eerder meesten werd het drankprobleem natuurlijk gigantisch weer. Hè. De landloperij en de stroperij. Na zo'n 2 jaar van terugzetten en volhouden in de kniepen, badde er wat onverwachts in het leven van Anne. Jan heet hij dus. Jan Mankes. Wat een prachtig schilderij van die raaf. Of kraai, wat was het? Zo fijnzinnig, zo ingetogen. Zo stil ook. Wat voor iemand ben je als je zo de geest van iets kunt vangen? De Waardsterdiek, die wie favoriet bij Anne. En ik bij Jan. Vanuit zijn atelier in het meer zeg je erop uit.
Hij had het vaak schilderen. Op het eind van die dik in Oranjewoud sprutsen ze dan aan. Maar ze roenden net de gieren heen. Want de kniepsters mochten nog net weten dat er wat gaande wie tussen die twee. Jan, die zie je het altijd in daar. Precies daar in het hoekje onder het orgel. Ik denk dat er dan ik snel weer uitkomen naar de preek. Dat neemt me door. Ja, en Anna die zie je dan op een preekstoel. Ja. En hij kwam speciaal voor haar om naar haar te luisteren. En hij zal ik eens keer naar haar west als eerste vrouw, maar zeker ik als een geleerde vrouw, als een vrouw mij inhoud. De meesten keren dachten natuurlijk ik dat Jan eigenlijk maar een beetje schilderen weer en geen idee van dat hij heel bekend weer. Heel snel praten er over de liefde. Hè? En hoe er per brief eigenlijk maakte er zijn liefde voor haar bekend. Maar er kwam een ijzig briefje waarom van haar. Dat zal genoeg voor hun hier en dat ze op zo'n manier net mij in verder woe, alleen nog als vreun. En dat is juist van dat ze kwaak een hele periode eigenlijk net spreken. En dan komt er ergens in juni in 1914 komt dan van hem een bericht van zal ik weer bij daar in de kerk komen. En dan zei ze kom maar weer. En die sneen preekt het zeker over hem. Ja. Haar hele preek is rucht aan hem. Dat hadden de meesten in de kniepen nooit weten. Die hier zitten haar. Maar hij zal het zeker daar onder het kerkorgel weten haar. Ging ik altijd naar lopend vuurken natuurlijk door het dorp. En de meesten die zijn van dominee die trouwden. Nou, die verkering hier dan, dat kon absoluut niet. En ze schreef er zelf ook in haar boek van dat ze dacht dat ze dus eigenlijk maar een non weer. Hè? Maar nee, mensen die begrepen het helemaal niet. Want die zeiden, die woest hier zo graag komen, ze is hier en dan heeft ze verkering en ze gaat dan gaat ze weer voort. Ja. Dus dat vonden ze niks. Dus maar er waren ik kerkeriesleden die het haar net feliciteren. In die tijd wie het nog zo voor een vrouw. Als je trouwden, maak je je baan op Jan. En het klinkt misschien vreemd, maar Anna had zich er nooit in verzet. Ze wou heel graag waarom naar de stad. En maar Jan begon een nieuw leven. Ze verhuizen naar Den Haag. Dat weer door het centrum van de kunstwereld. Goed van Jans werk en voor haar de rijkdom dat ze zo verlet van hier. Is er nog iets voor de laatste vergadering van Anne? Ja, die is eind of in december van 2015. Zo, die is hier, hè? Ze ziet het naar een opvolger. Heeft ze daar nog invloed op gehad? Als ik het zou lezen, dan doe ik ze daar de hand wat van. Er is wel mijn oren ding bezig. Het is een maand voor het huwelijk met Mankes. En ik weet uit de orenbron eigenlijk wel dat ze toen al heel druk bezig waren met het verhuizen naar Den Haag. Het ziekje van hoe is daar. Maar er staat helemaal geen bijzonderheden over haar in of nee, dat ze afscheid neemt van de kerkerie of zo? Er is niks bijzonders in, maar misschien is dat wel heel bijzonder. Want de allerlaatste zin van haar allerlaatste vergadering is niets meer te bespreken zijnde sloot de voorzitter om 10:30 de vergadering. Dat is haar laatste wapenfeit hier in de kniepen.
Doe zes mijn Jan een zoon krijgen. Paint. Hij werd later een kunstenaar. En het spiet mij tegen. Die Jan stiert in Eerbeek aan TBC. Dan ben je hem nog maar 4 jaar getrouwd. Daarna is het tieren dreig voor die om als vrouw alleenig weer als predikant een gemeente te vinden. En het wordt net maar ze volle wens zijn, maar ze vinden die oer te vrijzinnig. En misschien ook wel wat te links. Maar de studie bleef. En dus is het uiteindelijk ook nog promoveren in de theologie. Uiteindelijk 16 bij de Nederlandse Protestantenbond in Rotterdam-Zuid. Daar stichtte de allereerste ecumenische gemeente van Nederland. Daar bloost op hege leeftijd lieke eigenzinnig als to in die jonge jaren wiest. Haast vreugden in de kunst en in de literaire wereld. En daarin viest een protte vreugde, troost en leeuwen.